In deze video laten we je zien hoe je Norton 360 Deluxe met Norton Utilities Ultimate installeert en activeert. Klik bij bestelling op downloaden. Je wordt nu doorgeleid naar de beginpagina van Norton. Klik op een productsleutel invoeren. Er wordt nu gevraagd of je een account aan wilt maken. Zorg ervoor dat je een account aanmaakt dat bij regio Nederland is geselecteerd. Maak een account aan door een e-mailadres en wachtwoord in te vullen of log in met je bestaande Norton-account. Klik vervolgens op account maken. Vul nu je code in. Deze vind je bij bestelling onder toonlicentiecode. Klik vervolgens op de gele pijl. Ga akkoord met de licentieovereenkomst door op akkoord te klikken. Norton zal nu vragen of je automatisch verlengen toe wilt staan. Let op, kies hier voor overslaan. Anders kan Norton je licentie automatisch verlengen. Kies nu welk product je wilt installeren. Wij hebben hier gekozen voor Norton Utilities Ultimate. Klik op volgende. Klik op akkoord en downloaden. Het installatieprogramma zal nu downloaden. Klik op het gedownloade bestand. De installatie zal nu starten. Kies de taal waarin je Norton wilt installeren en klik op volgende. Klik opnieuw op volgende. Accepteer de licentieovereenkomst door op volgende te klikken. Kies nu de map waar je Norton wilt installeren. Als je de map wilt wijzigen, klik je op laderen. Klik op volgende wanneer de juiste map is geselecteerd. Klik nu op installeren. De installatie zal nu starten. Je krijgt nu een melding dat de installatie is voltooid. Klik op voltooien. Norton Utilities zal nu je computer scannen. Klik zodra de scan is voltooid op nu activeren om de software te activeren. Vul opnieuw je code in en klik op activering voltooien. Je krijgt nu een melding dat de software is geactiveerd. Klik op oké. Veel plezier met de software!